Te Keap, vrijstaand huis van begin 1900 met authentieke elementen, 5 slipkamers en een sauna. Vraagprijs €298.000. Het is het huis van Anne de Vries en Nettie Postumus. Is dit nou oordelijk Te Keap? Nou, dat klinkt misschien niet lang, maar 1,5 jaar wachten is voor mij en voor mijn man al wel lang. Je hebt op een bepaald moment besluit genomen om je huis te gaan verkopen. En dan wil je ook graag dat het huis verkocht wordt. Dus op die manier vinden we het toch wel belangrijk om ons huis onder de aandacht te brengen. Maar ja, het is een drege tijd voor de wenningmerk. Er worden haast geen huizen verkocht. Ontnota hadden Kolmers 3 zoon. En dus betochten ze heel wat oors om zo volle mogelijk mensen te bereiken. En hadden de plaatselijke voetbalclub inschakelen. De mensen die bij de voetbalclub horen, als die ons huis gaan promoten en als die de gouden tip geven waardoor ons huis verkocht wordt, dan krijgt de gouden tipgever €1.000 en dan sponsoren we de voetbalclub voor €4.000. Nou, dat idee hebben we besproken met de voetbalclub en zij wilden het wel eens proberen. Nou, wij dachten, baat het niet en schaadt het niet. Wij griepen alles aan om onze plan te financieren. Dus wij ben je maar in zee hier. Dus we gaan eens kijken of we elkaar kunnen helpen. Wij ons huis verkopen. En als wij ons huis verkocht hebben, krijgt de voetbalclub een behoorlijk wat centjes. Je kan het geld goed broeken? Ja, wij kunnen het heel zeker goed broeken. Want VV Kolm wil graag de kantine en de klaaikamers verbouwen. En dus is er werk aan de winkel. Al is het net de bedoeling dat het huis nou op alle reclameborden komt te staan. Nee, Safi geven we net. We maken reclame op onze website en via social media. En dat is de manier waarop we proberen om het idee meer bekendheid te gaan. Is dit nog wel een taak voor een voetbalvereniging? Nou, een voetbalvereniging staat midden in de maatschappij. En op zich is het natuurlijk ook net zo belangrijk of het al een taak van u is. Als wij er een mooi bedragje maar binnen halen kunnen, dan is het voor u altijd aantrekkelijk.